De naam van een knuffel moet ik hebben, niet die van jou, want je komt hier vandaag voor je knuffel. Dinky. Nou, dat is hartstikke goed toch? Nou, mag Dinky wel naar de wachtkamer? Dinky, kom. Mijn hoentje die breekt een pootje. We gaan straks allemaal met jullie knuffels naar de dokters toe. Die zitten al klaar op jullie te wachten. Lianne, kun je mij vertellen waar Mila last van heeft? Ja? Hand. Haar hand. De knuffelpolie. Omdat mijn beer les heeft van de home. Oké. Hoe is dat zo aan? Omdat hij dubbel vegan. We gaan nou aan het fotomeisje. En dan geven we zin dat er lekker is brutsen. Wegen en zijn hartje luisteren. En meten hoe lang had er weer. Waarom heeft hij nou les van zijn poortje dan? Wat is mijn dier? Hij is de volle knuffeld. Nee, want die voelde van bed al. Oh. Ik sprong op mijn bed en toen voelde er ook. Strekken. Een scheur in zijn oren en volgens mij ook onder in de poot. Heel goed. Dan krijgt de eenhoorn ook nog Heel wat pilletjes goed. tegen de pijn. Waar heeft jouw Kijk, knuffel last Dan van? mag jij je knuffel meenemen en dan ga je naar de volgende dokter. Hoe gaat het met Binky? Ja, nou goed denk ik. Je lijkt nog te sliepen. Stap. Hoe doet hij het, dokter? Hij doet het echt heel goed. Hij heeft op foto's zien, ja, het is al onwezenlijk. Ja, het is wel goed gepakt. Nou, wie verwacht je dat na 3 dagen wel weer beter is? Dat scheelt. Dat gaat wel vlot. Ja, dat kind mijn knuffels. Gaat hij zich al wat beter voelen, hè? Kijk, hier heb ik voor jullie allebei een stukje tovergips. Die gaan we zo in het water hier doen. En dan wordt het helemaal zacht, helemaal vies. Daarom hebben we die handschoen ook aan. En dan leggen we het op het sokje. En dan moet je het een beetje uitsmeren. Nou, ik ga echt al een prikje doen en ik ga beeldjes krijgen. En wie ben nou het verbonden om op te doen? Gaan we het op het gips doen. Dan gaan we rondjes maken om het pootje. Ja, goed zo. Nou gaat het goed. Hij had extra pleisters gekregen. Die moet er elke dag, als er nog les had, opdwaan. Maar hij mag wel weer naar huis. Nou, wacht even tot iedereen een beetje eromheen staat. Dan ga ik eromheen staan. Ik krijg je knuffel. Nou, ik viel weer heel stuk beter. Wel je. Dat is wat. Hoe weer het met juf? Het is eigenlijk heel net, maar Ja? ja. Oh. Maar dit wordt goed, maar juf.